Ja, dit is mijn boot. Die heb ik gekocht. Jongen. Waarom in godsnaam? Waarom? Ja. Dit is vroeger van mijn pa geweest. Oké. Mijn pa die had hem grotendeels zelfs gebouwd. Hoe oud bist je? Ik ben 18 jaar. Maar de meesten die keep je dan een open mand aan of zoiets. Ja, dat woek ik altijd al, ja. Maar deze die woek sowieso al. Als liet jonkje wist ik al dat dit van pa geweest wie. Dus ik zei, ik heb alles wat ik haar wil, maar dit is er nog net. En nou heb ik hem. Dit jouwt ook wel een beetje de kick dat je een beetje in de school bij paken steen kan. Ja, hè? Dat doet wel wat mooier. Want deze wie vroeger van die paken, maar die hier hem toen verkocht? Ja, klopt. Ja. Die had hem in 2004 had hem nog verkocht. Hij had jarenlang in de gerechten van Amsterdam liggen en dat had hem net goed in. En wij hebben red. Dus we zullen wel mooi maken. Juist. En hoe oud is dit ding? Deze boot is van Jontje 32. Dus 90 jaar oud inmiddels al. En hoe oud is die paken? Mijn pa is ook 90. Dan komt hetzelfde hier. En wat zei hij ervan dat je deze boot gekocht hebt? Ja, hij wie wat nuchter. Het is een steure man. Ja? Maar ja, we wisten wel dat hij er wel bleef maar wie, maar dat deed hij net zien. Nee? Nee, dat is een steure man, hè. Dit is een echte skipper? Het is een echt nieuw, absoluut. Ja, hè? Ja, nog van een oude stempel. Hoe wie het voor jou om die boot nou zo lang weer te zien? Ja, ach ja. Het heeft wel wat vanzelf, maar ik heb dat ding nou dik 50 jaar gewoon. Ja. Dus dan zie je nou je steeds weer. Ja. In hoedanigheid, hoe dit dan ook maar is. Maar vroeger zei je wel, ja, die boot, oh, dat kan je wel uit eten, zo scheen weet je dat hij nog net meer zo. Nee. En waar heeft die paken dan altijd verbroekt? Die had hem altijd broek voor op het wat. Die had het kabel en leiding onderhoud van de Walleilaan gewoon. Dus gasleidingen en stroomkabels, die had er altijd gecontroleerd en online en noem het dan maar op. Het was weer vroeger van huis, dat Ja. mocht er nou wat. Kon je naar de zeehond slaan en zo, en mooi niet meer. Nee, joh. Ja. Dat wie nog 10. Ja, dat weet nog wat. Je kon naar het visje vangen, je kon naar de bosplaat kon je een bosje knien, helly en zo rennen. Weer ga je lekker eten. Oh. Ja, ja, jongen, zeg honger wat. Dus jou hier nog wel eens een bak te zeehoen? Nee, net bak de zeehond. Wel, die dingen die winnen wel, ja, je kon de trieten vervangen, dan moesten ze naar grens. Spijker aan en dan moesten ze naar grens, dat was verwerkt in het bond. Oh, oké. Maar ik ging een keer rennen de plaat op en ik sloeg toen de week 60 groenen. Juist. Dat weer een heel dik boerenlijn in Wiegen. Oké. Dat vond ik wel goed. Ja. Ja. Wat was Tode mooi? Wat wil ik er mooi? Nou ja, we hebben wel zijn wel weer aan het werk gaan, maar we zagen net wel deze boot, die had zijn beste tijd gewoon. Hij had het werk niet wat hij dan moest doen. En wij gingen er mooi wel plezier mee om. We gingen mooi wat varen. Oh ja. En misschien wat herinneringen opmaken met paken. Die is er nou nog. Oh, ja. Dus daarom wil ik zo gauw mogelijk kleren aan, zodat we nog wel even mooi kunnen. Ja, dan kan paak ik nog even mooi. Een keer paak ik nog helemaal mooi. Ja, klopt. Dat zou wel het mooiste zijn. Daar draait het uiteindelijk wel, omdat hij nog één keer mooi kan. En show je er nog naar uit om mooi hun dan een stukje te varen? Als het enigszins geen wol. Ja. Hadden we de poorten er nou wat onder staan, het minder wijs, het wordt weer aardig beter. Maar, Nou, tegen dank en een goede vaart van het Zimmer. wij hopen het, hij maar eerst maar aan de gang. Ja. Absoluut. Het maakt maar zo, anders zie je de mouwen. 80. En ver kwast je er maar weer over, maar even geduld. Ze wil komen. Hij had er ambitie genoeg voor, dus ik bedoel maar, dat is mooi. Komt wel goed. Ja, daarom. Ja, vind ik wel mooi.